Helaba, nu bij Electrodepot de 50-inch QLED-tv van Edenwood voor €249. Electrodepot. Altijd kwaliteit. Gewoon goedkoper. Ah, dat zijn de daluren. En tijdens de daluren laat ik mijn elektrische auto op. En nu zijn er ook de superdaluren van Engie. Superdaluren? Dat is wanneer elektriciteit tot 45% goedkoper is. Dat is helemaal super. Info en voorwaarden op engie.be/superdaluren. Engie, al onze energie gaat naar jou. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Singapore, een hypermoderne stadstaat in Zuidoost-Azië, wordt ook wel eens de Blue Zone 2.0 genoemd. In amper 60 jaar steeg de levensverwachting van 62 naar 84 jaar. Maar, nog opvallender, de Singaporezen leven niet alleen langer, ze zijn ook gelukkiger. En dat heeft alles te maken met de nanny state. Hanne de Bailey, je bent journalist bij Het Belang van Limburg. Nu, voordat we starten, ga ik toch iets speciaals vragen aan onze luisteraar. Het zou namelijk super zijn mocht je nu naar buiten gaan en een wandeling maken tijdens het beluisteren van deze podcast, want zo zitten we helemaal in het thema van deze podcast. Hanne, jij reisde af naar Singapore en ik moet eerlijk toegeven, ik ben wel stiekem wat jaloers op jou. Het zag er heel erg leuk uit. Voordat je vertelt hoe het daar was, waarom ging je naar Singapore? Ja, wij zijn al een tijdje bezig met een heel groot project, Lang Leven de Limburgers. En dat is eigenlijk geïnspireerd op de Blue Zones. Wat zijn die Blue Zones? Dat zijn regio's in de wereld waar dat mensen langer leven. Ze zijn gaan onderzoeken hoe dat komt dat mensen daar langer leven. En dat komt eigenlijk omdat zij 4 dingen gemeen hebben. Dus kenmerken zoals voldoende beweging, weinig stress, gezonde voeding en sociaal contact. Okinawa in Japan is zo'n blue zone, maar ook Sardinië in Italië. En wij zijn daar eigenlijk in april ook eens een kijkje gaan nemen. Het grote verschil tussen Sardinië en Singapore is dat in Sardinië en al die andere originele blue zones die gezonde levensstijl traditioneel gegroeid is. Dus ze doen dat daar al jaren en dat zit echt ingebakken in de mensen. Singapore is dan een maakbare blue zone, omdat daar eigenlijk die gezonde levensstijl is gegroeid door het beleid van de overheid. Je bent dus gaan kijken in Singapore wat de maakbare Blue Zone inhoudt. Voordat we daar verder op ingaan, zou ik toch eerst even willen vragen, hoe was de reis voor jou persoonlijk? Heel overweldigend. Dus ja, je moet je inbeelden, Singapore dat is echt een heel druk en een echte grootstad, een echte metropool, een beetje met New York City vibes, met echt hoogbouw en zo. We hadden daar ook heel veel afspraken voor interviews. En tijdens die interviews zijn we echt letterlijk overladen met informatie. Dus overal waar we kwamen wilde iedereen zoveel mogelijk met ons delen, zoveel mogelijk laten zien, informatie geven. Dus ook dat was overweldigend. Ik herinner me dat ik je een aantal weken voor de reis ook zag en dat je tegen mij zei, eigenlijk ligt elke minuut vast. Ja, klopt. Dus we zijn een week daar geweest en dat was echt van begin tot einde bijna van afspraak naar afspraak. Het enige moment dat we even vrij hebben gehad, zijn we gaan lopen. Dus we zijn een thema gebleven. Ja. Maar voor de rest was het echt een heel druk schema. Maar het was ook wel echt heel inspirerend. Dus alles wat we daar gezien en gehoord hebben, dat was heel straf. En ik denk dat we daar heel veel uit kunnen leren. De term de nanny state is al even gevallen daarnet in de intro. Wat doet de overheid voor haar inwoners dan? Dus een van de proffen die ik sprak, die heeft die term nanny state aangehaald, omdat zij eigenlijk als overheid als een soort van grote oppas voor hun inwoners zorgen. Dat uit zich enerzijds in strenge regels. Dus ze hebben rond alles wat je ook maar kunt inbeelden, hebben ze regeltjes. Ze hebben bijvoorbeeld een hoge belasting op ongezonde producten, zoals alcohol en sigaretten. Je mocht er ook bijna nergens roken. Dus hier gaan ze het roken afschaffen op de terrassen. Daar is dat iets wat al heel lang is, waardoor dat ook heel weinig mensen roken, omdat ze het bijna nergens kunnen. Er is ook een verbod op heel veel dingen. Dus bijvoorbeeld alcohol mag niet meer gedronken worden na 22:30 s'avonds op openbare plaatsen, maar ook niet meer verkocht worden. Dus als je daar s'avonds een winkeltje binnenloopt, ze mogen geen alcohol verkopen aan de mensen. Zelfs kauwgom is daar verboden. Dus dat is niet zozeer voor de gezondheid, maar eerder om het allemaal proper en netjes te houden. Dus ze zijn ook heel streng op zwerfvuil, maar dan ook kauwgom. Dat je je kauwgom niet kunt weggooien op straat. Zelfs vapen is daar verboden sinds kort. Dus dat is een nieuwe regel. Eigenlijk een beetje om de jeugd te ontraden om eraan te beginnen. Dus hier wordt dat gezien als een beetje een vervanging van roken. Daar zeggen ze van begin er niet aan en daarom hebben ze het gewoon illegaal gemaakt. Ze proberen heel veel te ontraden door daar dan ook heel erg actief op te gaan werken en strenge straffen te gaan. Ja, want de boetes zijn ook ontzettend hoog op alles. Hè.
Bij Davijpen gaven ze een voorbeeld, dat is $2000, Singaporese dollar, wat overeenkomt met een €1400, denk ik. Dus ja, dat is echt wel, dat zijn heel hoge boetes, waardoor dat je het eigenlijk gewoon niet gaat doen en er misschien ook niet gaat aan beginnen. Ze hebben ook heel strenge straffen op drugs. Dus drugs zijn ook illegaal. Dus we zijn ook verschillende Limburgers gaan opzoeken daar. En een van die Limburgers gaf een voorbeeldje van een meisje wat zij kende, wat op haar 17e in een hotelkamer met foute vrienden drugs had gebruikt. En die is 2 jaar naar de gevangenis gevlogen. Dus ook dat hoort erbij. Dus ze zijn echt wel heel streng. Ja, dat gaan we hier niet snel terugzien, denk ik. Nee, inderdaad. Nu, Hanne, je sprak ook met 4 Limburgers daar. Vertel. Ja, ik heb het met hun over hun leven in Singapore gehad, heel uitgebreid. Maar ook een van de vragen die ik zelf had, van hoe is het dan om te leven met zo strenge regels? Want dat lijkt niet simpel. Voor ons lijkt dat, wow, wat is dat allemaal? Maar zij zeiden eigenlijk van, ja, als je daar leeft, valt het nog wel mee. En zij zeiden wij zien vooral de positieve effecten, omdat het door die strenge regels ook heel erg veilig is. Dus zij gaven echt voorbeelden van, ja, ik stuur mijn kind alleen mee met de taxi sinds hij 9 jaar is. Zou ik in België nooit doen. De kinderen die gaan alleen met hun fietsje richting het park om daar te spelen, zelfs als het donker wordt. Of jonge vrouwen kunnen daar zonder schrik te hebben gaan lopen in het park 's avonds in het donker. Dat zijn allemaal de positieve effecten die zij vooral eigenlijk belichten. Ja. Nu, naast de strenge regels zijn er ook heel wat incentives, zeg maar de nanny, die eigenlijk probeert goed gedrag te stimuleren. Kan je daar enkele voorbeelden van geven? Ze straffen inderdaad niet alleen, ze belonen ook en dat moet je heel letterlijk nemen. Dus ze hebben een app van de overheid uit, waar dat je eigenlijk punten mee kunt sprokkelen voor gezond gedrag eigenlijk. Dus ze hebben een stappenchallenge. Als je 5000 stappen zet, krijg je zoveel punten. Als je 10.000 stappen zet, krijg je weer punten bij. En zo kun je eigenlijk op heel veel manieren, door gezond te leven, door je levensstijl een beetje aan te passen, eigenlijk punten sprokkelen, die je letterlijk kunt gaan omruilen voor beloningen. En dat zijn bonnen om naar de supermarkt te gaan of bijvoorbeeld ook vouchers voor een gratis bubble tea of zo. Ja, dat stimuleert echt om de beste versie van jezelf boven te halen. Ja, klopt. Want wij hebben nog een paar dagen die app geïnstalleerd op onze gsm en geprobeerd. En het is echt, als je dan de hele tijd ziet van, oh yes, ik heb 5000 stappen, oh yes, zoveel punten. En dan kunt zien van, ik zou die kunnen gaan inruilen voor bonnen om te gaan winkelen. Ja, dat is gewoon heel leuk, hè. Ja, want je hebt het nu zelf over winkelen. Je bent ook in een supermarkt gaan kijken. Is die vergelijkbaar met de supermarkt die we hier vinden? Eigenlijk vond ik vooral de producten opvallend vergelijkbaar. Omdat heel veel dingen die wij kennen of die hier nu populair zijn, komen ook gewoon vandaar. Gelijk noedels, sushi, matcha. Dat zijn allemaal dingen. Dus op vlak van producten was het verschil niet heel erg groot, moet ik zeggen. Vooral die openingsuren zijn anders. Dus je kunt daar bijna altijd terecht in een supermarkt. En er zijn ook heel veel kleine supermarktjes op de hoek van de straat, waardoor dat je veel meer opties hebt. En niet in je auto moet springen om naar de supermarkt te gaan, maar gewoon om de hoek eigenlijk vlakbij ook een supermarkt hebt. Iets wat ook heel hard opviel in die supermarkten is het Healthier Choice label. Dus dat is eigenlijk een labeltje wat je op gezonde producten of gezondere producten ziet staan. Dat is een klein driehoekje. Bijvoorbeeld op water, omdat er geen suiker in zit, maar ook op Cola Zero, omdat er minder suiker in zit. Op olijfolie, omdat daar gezondere vetten zijn. Op zilverrijst bijvoorbeeld in plaats van witte rijst. Eigenlijk om de mensen een beetje te leren wat gezonde producten zijn. Dat is een label wat geïntroduceerd is omdat er heel veel diabetes is in Singapore ook. Dus ze zijn over het algemeen gezond. De levensverwachting is hoog, toch is de diabetes ook hoog. En daarom is de overheid eigenlijk een strijd aangegaan tegen suiker, waardoor dat ze ook bijvoorbeeld frisdranken op scholen hebben verboden. En ook samenwerkingen hebben met fabrikanten om eigenlijk het suikerpercentage naar onder te doen. Hanne, dat klinkt als heel veel goed. De nanny state die strenge straffen geeft op zaken die ongezond zijn, maar ook heel erg probeert gezond gedrag te stimuleren. Ik denk dan, waarom kunnen we dat hier ook niet implementeren? Ik denk dat ik een stukje van het antwoord al weet. We hebben natuurlijk om de 5 jaar in het beste geval federale verkiezingen, maar in Singapore hebben ze een heel andere manier van beleid voeren. Vertel eens even. Ja, de overheid die is daar eigenlijk heel stabiel en efficiënt. Dus je hebt daar eigenlijk maar één partij die al jaren aan de macht is. Er zijn wel verkiezingen en in beperkte mate ook een oppositie, maar de bevolking die vertrouwt de overheid zo hard, omdat dat beleid zo goed is. En die blijven gewoon voor hen kiezen. Wat ook resulteert in een lange termijnvisie. Dus als zij plannen maken, de overheid, van binnen 5 jaar of binnen 10 jaar of zelfs binnen 20, 30, 40 jaar willen wij dat doel bereiken, dan kunnen zij daar naartoe werken. Hier heb je continu verkiezingen, andere partijen aan de macht. En daar is het, zij staan allemaal op één lijn en zij kunnen eigenlijk samen op lange termijn
denken en werken. Ja, en kan je ons een voorbeeld geven van zo'n lange termijn visie? Ja, dus de manier waarop de stad is gebouwd, heeft daar allemaal mee te maken. Dus ze hebben onder andere ook gesubsidieerde woontorens, waar dat mensen betaalbaar kunnen wonen. Ze hebben heel goed uitgebouwd openbaar vervoer. Volgens de Limburgers, of verschillende mensen die ik daar gesproken heb, zijn daar ook nooit vertragingen of stakingen. Dus je kunt er gewoon op rekenen. Dat netwerk is heel sterk uitgebouwd. Op bijna elke hoek van de straat vind je een metro. Dus dat is ook weer iets. Er is ook heel veel groen en er zijn parken in de buurt, heel veel sportfaciliteiten. Maar ze spreken ook over dat de organisatie heel efficiënt is. Dus alles wat van de overheid uitkomt, is digitaal geregeld. En ook de gezondheidszorg, dat is natuurlijk ook een hele belangrijke. Hier heb je echt heel veel dokters tekort, waardoor dat lange wachttijden zijn. Dat heb je daar niet. Hun gezondheidszorg is ook heel erg gericht op preventie. Dus ze schieten niet pas in actie als er iemand ziek is, maar ze willen eigenlijk voorkomen dat de mensen ziek worden. Ja, en het Healthier Choice label is daar een mooi voorbeeld van, dat men eigenlijk preventiever gaat werken rond diabetes onder andere. Is mooi om te zien. Ja, klopt. En de Healthier Choice label is misschien ook wel mooi om aan te halen. Die nannies tijd, dat is echt letterlijk de bevolking leren op een heel simpele manier gezonder te leven en echt letterlijk bij het handje te nemen, zoals een nanny dat bij haar kindjes doet. Hè. Dus, Hanne, we hebben nu zicht op welke beleidskeuzes de Singaporese overheid neemt. Welke invloed heeft het beleid op het uiterlijk van de stad? Ja, ik heb dat eigenlijk heel duidelijk gezien en zelf ook ervaren op straat. Dus ik heb juist al aangehaald van het openbaar vervoer is heel goed geregeld. Het transport is gewoon heel efficiënt daar. Wat ook heel hard opviel, is dat er bijna nooit files zijn. Dus we hebben daar niet in de file gestaan, maar blijkbaar is dat daar ook gewoon niet. Hoe komt dat? Want daar kunnen wij alleen maar van dromen, denk ik. Ja, klopt. Eigenlijk komt dat omdat de overheid de auto's gewoon heel duur maakt. Dus daar heeft eigenlijk maar 10%, denk ik, van de mensen een auto. Omdat de tax op de aankoop van de auto is heel hoog. Dus vanuit de overheid, dat is een tax van 100% die bovenop de aankoop komt. En dan hebben zij nog eens een fee van $100.000 of minstens $100.000 om 10 jaar te mogen rijden met de auto. Wat eigenlijk maakt dat weinig mensen een auto hebben. Daarom zetten ze ook zo hard in op dat openbaar vervoer. Maar daardoor heb je ook gewoon geen files. Ja, en dat zorgt natuurlijk voor een pak minder stress, lijkt me. Ja, we hebben dat zelf ook heel hard ondervonden. Als wij een afspraak hadden, zoals ik net al zei, van het schema was heel strak van afspraak naar afspraak. Maar wij wisten wel, als we op Google Maps keken van oké, we zijn een half uur onderweg, dan waren we ook een half uur onderweg. Dan was het niet, er gebeurt iets en we hebben plots file, er komt iets tussen. Het was gewoon, het zorgt gewoon dat je niet moet rushen en dat je heel relaxed op je afspraken aankomt, soms zelfs te vroeg. Wat ik hier nooit heb. Ja, en wat ook nog opvallend was, is dat er zeer veel groen aanwezig was. Ja, want ik heb al gezegd, want het is echt een metropool. Het heeft New York City vibes, hoogbouw, wolkenkrabbers, et cetera. Maar toch zijn er ook heel veel parken en ook op straat gewoon worden heel veel bomen geplant, zelfs in de gebouwen. Dus ze hebben echt wolkenkrabbers, moet je je inbeelden, waar je voor staat, waar je dan echt delen hebt waar bomen uitsteken en waar groen van afhangt. Dat is heel mooi en aangenaam om te zien, maar daar zit natuurlijk ook een visie achter die eigenlijk al teruggaat naar de jaren 60. Dus de eerste premier van het onafhankelijke Singapore, Mr. Lee noemen ze hem zelf, dat was een strenge mens, maar die had ook wel een heel sterke visie, onder andere om in te zetten op dat groen, om heel veel bomen te planten en groen in de stad te brengen, om het welzijn van de bevolking te bevorderen, maar ook om investeerders aan te trekken en zo verder. Eigenlijk om de stad gewoon een hele goede eerste indruk te geven als daar mensen binnenkomen. En die goede eerste indruk, dat is ook iets wat wij absoluut hadden. Ik las ook onlangs ergens dat het geen garden cities zijn, dus tuintjes in een stad, maar dat het een city garden is, eigenlijk een stad in een tuin. Ja, dat klopt. Dus vandaag is eigenlijk 50% van Singapore groen geworden. En dat is omdat ze heel hard inzetten op die parken. Hun doel is zelfs om elke inwoner binnen de 400 meter of 10 minuten wandelen een park te geven. Dus als je buiten komt, dat je maximum 10 minuten moet wandelen en dat je in een park terechtkomt. Die parken en die groene plekken, die dienen om de stad gezonder te maken, maar ook om mensen samen te brengen, om mensen aan te zetten tot bewegen. Want ook binnen die parken zijn er heel wat faciliteiten om mensen te doen sporten, te laten mediteren. Vertel eens. Ja, wij zijn ook daar geweest, alleen een aantal parken, maar heel opvallend. Op een zondagochtend zijn we in een heel groot park geweest, East Coast Park heet dat. Dat is een park van kilometers lang, maar je moet je inbeelden dat bijna iedereen rond ons een sporter was. Dus mensen waren daar aan het fietsen, aan het fitnessen op zo'n buitenfitnesstoestellen, aan het beachvolleyballen. Echt
iedereen rond ons was aan het sporten. Wij waren de enigen die daar gewoon in onze... Zou je bijna schuldig voelen dat je gewoon wandelt? Ja, in onze normale kleren gewoon rondwandelden. Dus er zijn heel veel faciliteiten eigenlijk, die buitenfitness en zo verder, maar mensen maken er ook echt wel gebruik van. Ja, en ook opvallend is dat er ook echt een visie achter schuil gaat om de toegankelijkheid van de parken zo groot mogelijk te maken. Vertel eens, Hanne. Dus als ik me goed kan herinneren, 350 parken zijn er al aangelegd in Singapore. En je moet je inbeelden, Singapore is qua oppervlakte slechts een derde van Limburg. Hè? En dus daar 350 parken, dat is al heel veel. Maar die parken die zijn dan ook nog eens met het Park Connector Network, of het PCN noemen ze dat, verbonden. Dus dat zijn eigenlijk parkverbindingen, een soort van fietsroutenetwerk tussen de parken. En ze zetten daar ook heel hard op in om tegen 2030 nog extra verbindingen tussen de parken te leggen. Hanne, je geeft zelf aan, er zijn 350 parken en men wil tegen 2030 dat netwerk ook nog verder uitbreiden. Hoe groot in kilometers is dat op dit moment, dat netwerk? Dat netwerk is nu al 390 kilometer. Dus ja, als je dat allemaal achter elkaar legt, dat is heel groot en heel lang. Dus daar kan heel goed op gefietst worden, heel goed op gewandeld worden. En ja, dat stimuleert mensen echt wel om in te zetten op meer bewegen. Dus dat is eigenlijk wel een essentieel onderdeel van die Blue Zone 2.0. Niet alleen dat bewegen, maar ook het sociale, mensen naar de parken brengen. Want parken zorgen voor gezelligheid, maar brengen ook rust. En zo vormt het PCN de fysieke ruggengraat van de Singaporese Blue Zone 2.0. En het helpt natuurlijk om die gezonde levensstijl te faciliteren. Net zoals de toegang tot parken en andere faciliteiten is ook de toegang tot de zorg zeer efficiënt, Hanne. Ik heb zelf natuurlijk niet echt uitgetest hoe dat het eraan toe gaat, maar ik heb wel door interviews heel veel verhalen gehoord. Een van de Limburgers die zei, mama, die wil een afspraak maken met een specialist in België en die moet 3 maanden wachten. Ik stuur hier 1 WhatsAppje en ik heb een afspraak morgen. Dus dat is echt enorm goed geregeld allemaal daar. En je zegt, je stuurt gewoon simpelweg een WhatsAppje. Ja, ik ga dat hier eens proberen bij mijn dokter. Ik vrees dat dat niet zo zal werken, hè? Nee, klopt. Hier moet je bellen tussen de openingsuren en hopen dat je iemand aan de lijn krijgt. Om dan met heel veel shows binnen een paar weken, maar vaak ook pas binnen een paar maanden een afspraak vast te krijgen. En zij zeggen, in Singapore is dat absoluut niet. Daar is publieke en private gezondheidszorg, maar zowel in die publieke als private gezondheidszorg zijn er geen tekorten van artsen en kan je meteen daar terecht. Naast het inzetten op tal van faciliteiten die het mogelijk maken om langer gezonder te leven, wordt er ook erg sterk ingezet om langer gelukkig te leven. Hoe doen ze dat juist? Singapore is eigenlijk best een rijk land. Ze zijn ook wereldleider in heel veel zaken. Ze zetten in op innovatie. Dat betekent heel hard werken en dus ook stress. Maar anderzijds hoor ik daar van iedereen dat de work-life balance daar ook wel heel erg goed is. Dus de Limburgers die wij gesproken hebben, die zeggen dat er eigenlijk tal van mogelijkheden zijn om te ontspannen, om te sporten. Alles is ingericht om het leven makkelijker te maken, waardoor dat ze eigenlijk ook minder stress hebben. Ik heb ook een interview gedaan met de directeur van een psychiatrisch ziekenhuis. Ik heb met hem ook gesproken over stress en mentale gezondheid. En hij zei dus dat lichamelijke en mentale gezondheid hand in hand gaan. Dus wie zich mentaal niet goed voelt, die komt niet buiten en die beweegt niet. Wie niet beweegt, voelt zich ook niet goed. Kijk naar jezelf. Ik spring op de fiets of ik ga lopen om mijn hoofd een beetje leeg te maken. Dus, zeer herkenbaar, ja. Wij kennen dat ook. En hij zegt ook dat fysieke activiteit of inzetten op fysieke activiteit een van de belangrijkste interventies is voor geestelijke gezondheid. Dus dan gaan we weer terug naar die app en naar die stappenchallenge van zet zoveel mogelijk stappen. Dat is niet alleen preventief om gezonder te zijn, maar ook om je mentaal beter te voelen. Ja, en zo zet men eigenlijk naast het fysieke aspect ook echt in op dat mentale aspect. In het stuk dat je schreef, dat op vrijdag 31 oktober verscheen, heb je het ook over de Silver Tsunami. Ik moet zeggen, ik vind het een zeer mooie term. Wat is dat juist? Dat is eigenlijk letterlijk een vergrijzingsgolf. Nederlands klinkt dat iets minder sexy dan in het Engels natuurlijk. Maar tegen 2026 is meer dan 20% van de bevolking in Singapore 65 plus. Dus dat wil dan zeggen dat dat een super vergrijsde samenleving is. Dus je hebt daar enerzijds die levensverwachting die spectaculair gestegen is. Maar dat brengt dus ook met zich mee dat er veel oude mensen zijn. En ook hier heeft de Singaporese overheid een duidelijke visie rond. Hè? Ze willen niet alleen inzetten op dat langer leven en gezonder leven, maar ook vooral op gelukkig ouder worden. Dat is iets waar dat we een paar heel mooie projecten rond hebben bezocht.
Zoals de Active Aging Centers. Dat zijn eigenlijk ontmoetingscentra of gemeenschapscentra. Zo zijn er meer dan 200 in Singapore en dat is ook vanuit de overheid geregeld. En daar mogen 65-plussers, of ik denk zelfs 60-plussers, gratis binnenlopen voor allerlei activiteiten te doen. Dus ja, hoe moet je inbeelden? Een heel gezellig plekje ergens tussen de woontorens, waar dat dan ook nog buiten heel veel groen is, waar dat 60-plussers samen op K-pop zitten te dansen op het liedje Golden, wat hier ook heel populair is. Zij mogen daar gewoon ook binnenlopen om Rummy Cup te spelen, om de krant te lezen. Ze doen daar kookworkshops, ze hebben daar een zangkoor, ze hebben daar een karaoke room. Daar heeft een van die dames ook een heel mooi concertje aan ons gegeven. Dus dat is eigenlijk om te zorgen dat mensen eenmaal dat ze ouder worden, dat ze niet gewoon thuis blijven zitten, maar dat ze ook naar buiten komen en dat ze actief blijven, maar ook gelukkig blijven. Ja, en dat zorgt eigenlijk ook voor sociale cohesie en echt het gevoel van een community dat voor elkaar zorgt. Ja. Wat als je daar wat buiten valt? Stel dat je niet komt opdagen. Nou, wel, ook daarop zetten ze heel hard in. Dus niemand is natuurlijk verplicht om daar naartoe te komen, maar ze zeggen van we gaan letterlijk naar buiten. Hè. We weten waar dat de mensen wonen die niet komen opdagen en we gaan letterlijk aan de deur. Eerst bellen ze en als je dan nog niet komt, dan komen ze letterlijk op de deur kloppen eigenlijk. En dat is om eenzaamheid tegen te gaan. Je was in april in Sardinië en dan onlangs in Singapore. Wat is eigenlijk het grote verschil tussen een oorspronkelijke organisch gegroeide Blue Zone en een maakbare Blue Zone 2.0? In Sardinië moet je je voorstellen, kleine gezellige bergdorpjes met oude mensen die daar samen gezellig op een bankje zitten, die een glaasje wijn drinken op het terrasje. Alles is daar heel zen, heel ontspannen. Ze doen daar ook alles te voet, dus dat zijn bergdorpen, maar die mensen rijden daar niet rond met de auto. Maar ik heb daar echt 90-jarigen gezien die te voet naar de mis gingen, die van boven op de berg kwamen en ook weer te voet teruggingen. En ja, ze eten heel gezond, heel veel olijfolie, heel veel groenten en zo verder. Dan kom je in Singapore, waar dat dus hoogbouw is, waar mensen in grote woonblokken wonen, waar het bestaan eigenlijk heel erg anoniem is. En daar is het de overheid die zorgt dat mensen toch met elkaar in contact komen. Daar is de overheid die zorgt dat mensen toch gaan wandelen en bewegen, want ze hebben een app en ze kunnen punten sparen. Daar is het eigenlijk de overheid die zorgt dat al die kenmerken die in de Blue Zones natuurlijk aanwezig zijn, dat die daar gemaakt worden. Ja, en denk maar aan de sportfaciliteiten en dergelijke. Dat helpt natuurlijk heel erg om de bewoners aan te sporen actiever te leven. Ja, absoluut. Een van de Limburgers zei ook van als je hier gezond wilt leven, alles is er gewoon. Het is een keuze die je maakt. Je hebt geen excuses meer. Hanne, we kunnen eigenlijk wel gemakkelijk stellen dat de impact van de overheid en van zo'n Blue Zone gigantisch is op haar inwoners en op de levensverwachting. Kunnen we hier in Limburg iets leren van die Blue Zones? Absoluut. Ik denk, inspiratie is er heel veel. Maar er is wel één heel groot verschil. Dus Singapore is een stadstaat met één regering, één partij die al tientallen jaren aan de macht is. Dat zorgt voor stabiliteit, planning, alles op lange termijn. Ja, en Limburg of België is heel gefragmenteerd. Hè. We hebben de federale regering, we hebben de Vlaamse regering, de Waalse regering, de Brusselse regering, 10 provincieraden, 581 steden en gemeenten, die allemaal een aparte overheid hebben, die allemaal zouden moeten samenwerken, maar dat niet altijd even goed doen. Die naar elkaar wijzen, daar staan ze heel sterk op één lijn. Dus dat is een heel groot verschil. En er zijn dingen die wij wel zouden kunnen overnemen, gelijk die app. Dat zou ik een hele leuke vinden. Gratis sportlessen, gratis sporthorloges geven ze daar ook aan de mensen. Dus van die stappentellers om uw stappen op te nemen. Dat is iets wat we hier in de onderzoeken die we met Lang Leven de Limburgers al gedaan hebben, ook zien dat dat echt werkt. Maar natuurlijk is daar budget voor nodig. En is dat budget hier? Dat is waar het schoentje knelt op dit moment, denk ik. Ik vrees er ook voor. Dus daarom denk ik dat wij moeten kijken van wat hebben we hier wel in Limburg. We hebben ons fietsroutenetwerk, wat vergelijkbaar is met hun parkverbindingen of een Park Connector netwerk. Maar ik hoor van de Limburgers daar, het is toch niet helemaal hetzelfde. Want bijvoorbeeld als je daar van de route afwijkt, kom je in een vierbaans autostrade terecht met waar het eigenlijk niet veilig is om te fietsen. Dus op dat vlak zijn wij hier. Bevooroordeeld. Voilà. We hebben het Limburg-gevoel, we hebben een verenigingsleven wat niet moet door de overheid gestimuleerd worden, maar wat gewoon ook van nature is gegroeid. We hebben een landelijke omgeving. Ze hebben daarvan die ongelooflijk mooie nepbomen of de supertrees van Gardens by the Bay. Dat is echt een iconisch park daar, wat er heel mooi en heel futuristisch uitziet. Mm-hmm. Maar wij hebben onze eigen bomen. Wij zijn geen bomen moeten gaan namaken of
we moeten geen parken aanleggen. We hebben hier heel veel groen. Dus ik denk dat dat ook iets is wat wij heel sterk mogen omarmen en wat we ook echt moeten gebruiken om te fietsen, om te wandelen. En we hebben dan natuurlijk de initiatieven van het Belang van Limburg, ons project Lang Leven de Limburgers, waar dat we ook heel veel tips in geven en zo verder om een gezonde levensstijl aan te nemen. En ik denk, als we dat allemaal samen nemen... Daar kunnen we heel wat mee, denk ik dan. Hè? Voilà. Hanne, ik onthoud vooral dat de Singaporese overheid veel impact heeft op de fysieke en mentale gezondheid van haar inwoners en dat komt door de lange termijnvisie. En dat we hier in Limburg ons steentje zelf kunnen bijdragen aan de Limburgse Blue Zone. Ik stel dan ook voor, Hanne, dat we zo meteen toch nog een klein blokje gaan wandelen. Heel graag. Super. De volledige reeks van Hanne loopt tot en met zaterdag 8 november en kan je lezen via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.